Waarop mensen, ik ben Sontje van Gebroeders Wolf. En we zijn nu op Zuidplein. We gaan de tweede aflevering van Ik heb je bek doen. We gaan even een paar mensen zoeken. Yes, dames, ik sta hier met... Sydney. Hoe? Sydney. En? Tatjana. Yes, boys, we zijn met... Youssef. Yusuf en... Adam. Yusuf en Adam. De eerste begin ik makkelijk gewoon. Wat is je geboortedatum? De eerste vraag was, wat is je geboortedatum? 09/06/2006. En jij hebt... 9 juni. Ja, die tellen we goed. Wat is je geboortedatum? 13 november 2007. Jij hebt een paar dagen eerder. 9 november 2007. Bijna. Hi boys, we zijn hier met... Obama MFS. En... Papi Chulo, je weet toch? Bon, de eerste vraag was geboortedatum. 12 september 2003, man. Je hebt 18... 2003 is ja, je hebt leeftijd. Ja toch? Maakt niet uit. We rekenen hem goed. Yes mensen, we staan hier met... Joemi. Joemi? Ja. En? Shurwell. En Shurwell. Wat is de naam van je ex? En nu gaan we krijgen. Je mag zelf kiezen welke. Wat is de naam van je ex? Delanio. Delanio. Mis je hem? Nee. Miss haar? Met hem? Zo haar. Miss hem? Nee. Nee? Oké. Deze mag eigenlijk niet. We piepen het. Son. Zo, heb ik. Ze hebben het allebei goed. Wat is je tweede naam? Mijn tweede naam? Rief, man. Rief. Wat heb jij? Obama, man. Ja, mijn artiestnaam is Obama, straatnaam Obama, maar mijn echte tweede naam is Rief, man. Oké. Want je rapt? Ja. Wat is je tweede naam? Marianne. Marianne. Hij mist alleen een streep, is dat erg? Nee, eigenlijk wel, want ik zit het. En dan hij heeft een E erachter en het is Marianne. Maakt niet uit. Ik heb het goed. Hij spreekt het goed uit in ieder geval. Dames, we staan hier met Shanti. Shanti en Chantal. Wat is je tweede naam? Fioska. Waarom lach je? Sadi naam. Op wat voor type dames valt hij? Ik heb geschreven een beetje groot. Beetje groot? Ja. Wat moet ik dan voorstellen? Gewoon een beetje mijn lengte. Beetje groot zeg je. Ja. Beetje groot van, gewoon lichaam een beetje groot. Lichaam groot. Ja. Voor of achter? Allebei. Wat heb jij staan? Brein naar grote Bruine haar, grote, puntjes, puntjes. puistjes. Puntjes. Ja, wat moeten die puntjes voorstellen dan? Ik weet niet wat hij wil, voor, achter. Jullie zeiden net al, jullie kennen elkaar een beetje goed. Mijn tweede vraag is dan, wie zal het snelst vast komen te zitten? Wie zal het snelst vast komen te zitten? Shurwell. En waarom denk je dat zelf? Want ik weet wie ik ben. En waarom denk jij dat? Omdat ik weet wie jij is. Wie zal het snelst vast komen te zitten volgens jou? Papi Chulo, man. Dat ben jij. Wat heb jij? Zeg, voilà. Maar jij hebt ook ik staan. Ik. Waarom denk je dat? Ja, ik weet niet, man. Ik kan die hier gooien. Waarom denk je dat hij als eerst vast zou komen te zitten? Vechten, man. 100%, man. Hij is heet hoofd? Wel om te vechten, je weet toch? Hij houdt van om te vechten. Met? Sharona en? Sharona en Adona. Wat is het meest gênante moment dat Sharona heeft meegemaakt? Ik heb een keer in mijn broek geplast buiten. What? Who does that? Oh ja. Hetzelfde, oké. En toen? Gingen we naar, het was gelukkig bijna nacht of zo, toch? Of in ieder geval, het was donker buiten. En we hadden ook een fiets gevonden in de bosjes. Hebben we die gepakt en zijn we naar huis gegaan.
Nieuwe kleren aan en weer naar buiten. Nee, toen bleven we thuis. Hi boys, ik sta hier met DT. DT. En jij bent? LD. DT en LD. Ik heb het echt niet, maar ik weet niet. Mag ik zeggen? Je mag alles zeggen, Ik weet bro. niet welke Broer, visa. hij ziet niet, je mag alles zeggen. Dat hij gewoon een chickie heeft. Stop it. Get some help. Op een vissa. Wat? Jij bent vies, man. Hey, broer. Wat is de naam van je ex? Die ene die je niet kan vergeten. Zo. Ze moest even nadenken totdat ik dat zei. Wat is de naam van Sharona ex? Giovanni. Lendrik. Wie mis je, wie mis je het meest? Ja, Lendrik. Oké, je bent eerlijk in ieder geval. Wat is de naam van je ex, je favoriete? Zea. Ja. Hoe weet jij dat zo goed? Ze praten er nog steeds over? Ja. Zeg gewoon in de camera dat je er mist. Ik mis je niet. Doei. Ze gaat je zo appen hoor. Look at me. I look like I care. Look. I don't care. Wat is de naam van LD de ex? Red het. Red Hat. Ik heb Martijntje geschreven. Martijntje? Ja, is een andere van hem. Is een andere van hem. Daar praat hij nog steeds over? Nee, niet meer. De vraag was de lekkerste ex van mij, broer. Op wat voor type valt Sharona? Een jongen die wel romantisch is, maar aan de andere kant ook een beetje ghetto. Wat houdt ghetto in bij jou? Want ik zie daar denk ik wel wat het een beetje kan inhouden. Ja, eigenlijk qua uiterlijk. Zeg jij het maar. Rasta's. Niet dat dat per se ghetto is, laten we dat alvast voorop stellen. Ja, zeg maar, al mijn exen zien er niet echt lief uit van de buitenkant. Laat me zo zeggen. Dus de cameraman die daar niks. Ja, lijkt me wel. Ja, kan wel. Kan wel, als je dronken bent. Op welke leugen heb je LD ooit betrapt? Ik weet niet. Wat heb jij staan? Ik had gezegd dat hij... die man loopt altijd te zeggen dat hij mijn zus zwanger heeft gemaakt, dus dat... Of dat, dat hij er zou ballen of zo. Dus je, Dat is een leugen. Ik zou je zus ballen. Dat zou niet gebeuren. dus je mattie heeft je zus zwanger gemaakt? Dat zegt hij voor de grap, maar iedereen weet dat het een leugen is. Ik zou zijn zus gewoon ballen. Zijn zus is lekker. Je eigen mattie gewoon? Broer, zijn zus is een lijonskind met krullen. Helaas heeft ze nu een kind, wel gefeliciteerd. Maar dat had ook van mij kunnen zijn. Jullie zijn nog steeds mattie wel gewoon, toch? Ja, tuurlijk. Maar doe je al je matties de zus of wat? Nee toch? Nee. Nou, toevallig. G3 als je dit ziet. Hij wou me ook linken met zijn zus. Maar helaas. Zijn zus is wel lekker, maar ja. Kapot lekker. Doen jullie ook wat anders dan kijken naar elkaar zussen? Werken. Nee. Werken. Werken? Ja. Waar werk je? Verschillend. Dat is? En dan binnenkort ook stijgen bij... Hij capt hè? Hij is op cap. Ja. Jij hebt nog nooit gewerkt bij Steigerbouw. Wat voor werk doet hij? Hij doet uitzendbureau. En hij doet drillen. Stelen. Snoep. Snoep. We staan heel toevallig hier in de buurt ook volgens mij. Wat heb jij staan? Jij kon niet chillen, maar hij kon wel. Hij heeft ooit tegen jou gelogen dat hij niet kon chillen, maar hij kon wel. Ja. Hoe ben je daarachter gekomen? Ik wist gewoon, met van zijn andere boys. Wat zei je? Van andere boys had dichtbij gezegd. Dus hij was met andere boys aan het chillen? Ja. Wauw. Wat is de grootste angst van Sharona? Wat is de grootste angst van LD? Dat ik skeer word op een dag, jongen. Bro, ik had spinnen geschreven. Ja, Spinnen. Dat je skeer wordt. Hij is bang voor spinnen, Dus er is pap nu? Ja. Ja? Vandaag wel. Pap of melk? Vandaag pap. Wat is de grootste angst? Mijn kinderen kwijtraken. Hoeveel heb je er? 3, Hoe oud ben je? 22. Oké.
Die is nog in de kinderwagen. Ja, om haar kinderen kwijt te raken. Het was weer een aflevering van Ik heb je back. Vergeet ons niet te delen, liken, volgen, overal, Spotify. Volgen, liken, delen, YouTube, Insta, TikTok, Facebook, overal. Tot ziens. Talata gisbini, maskibi, gisinti, que qualta dimi. Mi polaga drift by, mes mi polaga drift by. Strikament pak je die blok bij back. Pak je chips. Dat je achter me niks. Dat je achter me nada. Dat je achter me niks, ey. Niks. Ai, fetchki masinha hostel. Tami hostel monster. Hoop in de gia, primike bria, stray by, riba pia, die lijn tamira. Tamaki back. Hoop kom maar passen dim, pero geen stress. Mite, back, pad street. Back muziek, tamaki param, de da feske bito. Waarom je gaat drama, te boetam te horen, je win. Keda puntra. Gista amigo, no stingui. No sta focus, papi. Bono sanada, di mi, da shela, don't like. Waarom je gaat a bon vibe. Ture peki nang kumita kana kunyanta bo nice. Bo nice. Basa acaba, basa papi chulo. Ra.